daarmee maken ze dus bewust van dat ik zou werken. En dan helpt ze eigenlijk om ze bewust te worden van die voorhand. En dat helpt die dan uiteindelijk ik weer in het rieden. Dan gaan wij maar naar stal. Dan mag ik maar eens even zien of we alles in praktijk brengen kennen wat we hier nou verteld hebben. Nou, dit is dus wietsen. En dan beginnen we met papieren. De hals, je begint samen met de vingertoppen. En je ziet hier een langzaam tempo uit. Nou, eigenlijk komt dat terug wietsen 462, want die roen van hen altijd heel erg in de sport. En ik dacht van, hoe kan ik hem een beetje ondersteunen? Want ja, krijg als orensporters, voetballers of noem maar op, die word ik altijd masseerd. En die hinders die dat ze in de hege dressuur binnen, die hebben natuurlijk ook wel spierpijnen. Dus ik dacht van, ik ga zo'n opleiding doen tot sportmasseur, dan kan ik hem mooi fit houden. Nou, samen met Harriet hebben we onze eerste workshop. Wij begonnen deze stal te bouwen en ik denk en we zijn altijd in de sport bezig en bij regelmatig een sportmasseur of een kraker erbij. En ja, dat vond ik eigenlijk wel altijd wel heel interessant. Dus toen dacht ik op een gegeven moment in de winterweek was zo'n cursus in ons in en toen zag ik die cursus sportmassage en toen dacht ik van nou, dit moet ik maar eens even dwang in. Dus dat ben ik het dwang gegaan en ik vond het hartstikke leuk. Ja, toen kwam ik in contact met Kobi en zo zijn we nog bezig en zo gaan we nou wat verder alles uit bouwen. Ja, is hetzelfde tempo een beetje te houden. Ik ben zelfs net heel fanatiek in de wedstrijden. En dus juist het verzorgen en het welzijn van het team zit bij mij wel echt op in. En dan wil ik dat natuurlijk zo goed mogelijk kunnen verzorgen van mijn hinder. En daarom doe ik hier mooi. Vind ik dit heel interessant. Als het een keer een reinige dag is, dan kan je toch even wat oors met hinder dan aan jou je massage. Ja, nou? Ja. Ja. Altijd handig. Ja, altijd handig. Dat dacht ik. En je bent... Met mijn dag. Met mijn dochter. Oh, okay. Ja. Oh, maar en wat is er nou zo mooi aan die hinders? Ja, het is een soort danspartner waar je net maar praten kennen. Dat vind ik altijd de mooiste omschrijving. Oh ja? Ja, je spreekt net dezelfde taal, maar je moet het allemaal ook leren communiceren. Het is ook een gevoel. En dat is ook wel iets wat je hem moet en net echt leren kennen. Want je kan net iemand vertellen hoe je iets moet villen. Dus dat vind ik altijd wat hele mooie aan hinderrieden. En ik in de omgang is het heel belangrijk. De communicatie, maar hinder gaat via lichaamstaal eigenlijk. Dit vult het precies om. Want dit krijgt precies in op de lichaamstaal. En hiermee kan je dan het hinder nog een beetje helpen. Ja. En, is het handige... Hij is nog vreun of zo? Ja, die hek wel, ja. Ik weet net dat de technieken precies overeen komen. Nee? Maar wie weet, kijk ik nog even oefenen. Dus. Zullen we wat ontspannen? Wordt dat beter? Maar hoe is dat nou samen om een hinder te masseren? Een papiertjes. Ja, dat is steen. Ik wou dat ding nog beter. Ik ben bang voor hinders. Maar dan ben je wel heel dichtbij. Ja. Die honden niet staan. Alles voor het werk, hè? Ja. Alles voor het werk, ja. Maar wat jouwt dat jou voor gevoel? Nou, dat is heerlijk. Dat hinders vindt het lekker. En het is een stukje. Een beetje wellness wat hinder. Dan heb je alleen maar dat rieden en dat presteren, maar gewoon even lekker verwennen. Heerlijk. Mag ik jouw hand eens vastpakken? En dan buig je hem zo. Ja. En dan maak je zulke bewegingen. Ja. Hier is wel een bultje en hier is een bultje en daar. En eigenlijk is hier best wel heel... Ja, dat vond ik. Ja, Nee, strak in de hand. ja, het is hier wel heel strak. Wat was mij het hinder? Ja, ik zet Melle nou even op de trilplaat. Trilplaat? Ja, die hebben we krijgen erin. En na de training dan zetten we eigenlijk alle hinders even op de trilplaat, zodat de spieren goed herstellen. En ze in de oren daar net heel volle les van spierpijnen hebben. Hinders? Ja. Ja, ik kan het al masseren dan.
Nee, ik heb nog net vol oefend, dus ik moet dat nog leren. Maar ja, dat zal vast nog wel komen. Ik zeg gewoon al je vrouwen. We zijn de man. Ja, geen idee. Die hebben misschien wat minder mooi. Nou ja, het is toch wel, ja, ik denk wel meer een hobby van vrouwen dan van man. En terwijl ik heb wel les gekregen van een man, om zo maar te zeggen. Dus ik weet het net, man ben ik van harte welkom. Ja. Super fijn. En het is juist ons in lipje, ik wil. Dat we nou eerst signalen. Hoofd laten zakken. Dus ik een teken van ontspanning.